Celebración de Holanda para lo cual el partido de la Copa Europa 3-0 na gana de Rumania. Celebración na Mumba Beach, uno más grande. Jullie zijn het vieren? Aan het vieren? Ja? Ja, natuurlijk. Kijk ons dan. Wat zijn jullie verwachtingen voor de volgende voetbalwedstrijd? Nou, weet je, ik verwacht gewoon net dat ze eruit vliegen. Dan ben je extra blij als ze winnen. Ja, en natuurlijk, wat gaat Nederland nou even tussen Oostenrijk of Turkije? Oostenrijk hebben we toch al een keer verloren. Maar ja, we zijn het dieseltje op Turkije. Ja. We zijn diesels, dus we zijn nu pas op gang aan het komen als Nederland. Hè? Dus we... Nou, toch wel een leuke ervaring hier in Mumba Beach. Ja, het is bloedje heet. In Nederland kon ik beter juichen zonder te zweten, maar ja. Hè? Heel leuk. Lekker aan het strand. Toch wel een leuke ervaring hier. Ja, zeker. Hoe ging de wedstrijd? Ja, ging wel goed eigenlijk, denk ik. Het was een mooie wedstrijd. Was veel, ja, we waren veel in de aanval, dus ik ben wel tevreden, ja. Tevreden. Nu wat Oostenrijk of Turkije? Hoe gaat Nederland nou nog spelen? Ik denk dat wij beter tegen Turkije kunnen spelen, want Oostenrijk ging vorige week niet zo goed. Maar we kunnen ons ook herpakken, weet je. We zijn Nederlanders, dus ik denk als Turkije wint, dat we beter tegen Turkije kunnen spelen. Natuurlijk, volgende week ben je, nou, deze weekend ben je hier nog in Mumba Beach. Ja, ik kom wel, maar met de tweede helft. Ik moet werken, ja, weet je, dat moet ook gebeuren. Maar je blijft toch Nederland steunen? Ik blijf altijd Nederland ondersteunen. Ik bedoel, ik ben op Aruba, maar Nederland blijft altijd in je bloed zitten, toch? Je hebt een mooie hairstok daar. Vertel ons van. Yes, that's a real typical Dutch hat. We always follow the Dutch games, and also we're in Aruba, so we're proud to be in Aruba to support the Dutch teams. That's why we're wearing this. It's really hot out there, but you still are here, present, and living out the football life. Yeah, but we're typical Dutch. We go out for it, drink a lot, yell a lot, and we're happy with you both. What's the expectation for the next game? The next game will be to Austria or Turkey. I think the Austrians will win. The last game we lose from the Austrians, and this game we will win on Saturday. Ese después lo cual el ambiente aquí en Mumba Beach, como también más trempang, generan con no estaba deseado, también el calor, de lo cual está Hurricane Beryl, por hasta experiencié de un screen más grande que tiene Aruba, pues el screen de IMAX allá na the Movies at Gloria, un screen más grande mesmo, compra popcorn, vai em concessions, celebrar, pasa junto de familia y mira el fútbol de cerca. Para lo cual está el siguiente juega, ya sabrá Holanda, un viaje más, está Ribafel, pero nos usuários não seguro, seja na Mumba, na Café da Plaza, ou na Glória, Cecil's, opção não tem, assim aqui desfrutar de dulce ambiente, de lo qual da Copa América, como também Copa de Europa. Então, Marco Espinosa, for de Mumba Beach, junto com Theodor de Jong, para 24horas.com. Nós, está aí para meio de notícia.